Where are je cookies, kijk hier? Yes. Waar we praten vandaag? Nee, ik weet Ik weet Ja. Welcome to the B&B show. Lance is zo, Angelo is zo. Je het zeggen hoor. Wat proberen we die Ronaldo? Dat was dat politics. Ja, nee. Ons ook op YouTube. Zo bezichtig wat ze zeggen. Alles wat er jou in piep weet. Shut me, joh. Ja, hij is maar nou, als hij wel hij jobs gaan, we doen nou baie groot scrutiny, want hij werkt met die land, een groot verlaat, met die land zeg ja, is politiek, allerlei type van goed zo. Als we nou zijn, als we nou zijn, maar ik denk je ook gaan nog een aantal als ze inpinnen. Dan is klaar van Ik jou. denk hij is suspend. Oh, Hij moest nou een investigation doen, moest nou. Maar die, wat je call it? Die DA. Nee, iemand dat is haar buiten moest voor die mensen. Is het niet? You judge out there. The whole public is your judge. The whole public is your jury. Guilty! Ja, Ja. weet je. Wat een Ja, maar statement. het was like... Tijd is... 16 jaar terug. Tijd is nou op. Ja, 16 jaar terug. Mensen gaan dood van, maar mensen dood van 10 jaar komen uit die tronk. Ik heb hij 16 jaar terug gezien. Nou, brother. Sorry Ronaldo. Sorry brother. Next Yo, time. het was een kakmicro. Even, die minister van sport heeft geresigned. Nee, die gaan zijn niet. Yo, wat heb jij gaan doen? Je Dat hebt is geresigned. hele komen. Dat heb ik rapsen achter. Toen rap zijn charge, ja, toen staan we af. Hij is ook een van de MP's wat hij gaat feieren. Ja, je ziet het even. Hij zei ja, maar er zijn. Hij zei van mannen wat moet Wat gaan. we gegaan het. Mambe. Die hij zei mambe. Oh, hij moest baby. Kijk, er is niet niks. Kijk, er is Ja, niks. wat je gezien, dan stikt net misschien lelijkheid meer. Helen zal Ja. blauw top aan en alles. Blauw sweater aan en alles. Misschien jij heel tijd op een biertje. Wat gaat hier aan? Ja. Shit. Iemand Tony Leon als ik weer op de deze. Ja, wat gaat hier? Oh die koppen. De old boys. Zoals bij die rugbyclub, die old boys. De old boys. Ja, zo de politics is... Je zei, Julius maar alleen maar zo taal. Oh, the gun. Ja. Yeah, I saw a couple of clips of it. I didn't follow the trial. Don't even know what's about. That is so about the gun and the thing. That is something about the gun. Ja. What happened? Enlighten me. Ja, dat is fijn. Ik ga nu nog een detail aan. Oh, okay. Ik heb iets op TikTok gezien. So ja, ik stroom maar voorbij. Wat dan nog? Wat is gebeurd? Oh ja. Why did you lie to me? Kijk dan, hij. Vroom, blik. Oh, wat gedaan? Ja? Hoe zeggen we? Zijn we nou een keer te gespeeld? Zijn we nou een keer te gespeeld? Maar ik kan wel zo zeggen. Het is ook een riot. Ik heb die video gezien. Ik kan het hierin. Wat is Ik kan het hierin gereden. Maar, hoor Dina. Op de eerste dag. Gender-based violence. Kijk jij nog komen? Ik maak een video net, like, als een sound. Voor mij is het niet een sound. Ja, het is een sensitive topic, maar wat ik weet is, paar mensen gaan de video kijken hoe die sound gaan trainen. Ja. Ik gebruik het als een sound voor trainen, voor niks anders. Paar mensen het gaan doen. Ik weet niet, ook, ja, maar Ja, paar mensen komen op je video, ja, dat van GBB. Ik zeg het. Oké, it's your opinion, you know what I mean? Like, sommige mensen lachen, whatever. Ik ga niet, omdat zij nou, een paar mensen nou zien, dat je video gaat afhalen. Maar in het begin, in de eerste plek, heb ik gezegd, dat is GBB en alles, die kwam goed. De hele dag, die man moet gefeierd worden. De hele dag, GBB. De hele dag, zeiden de mensen. Nou, maar wat, hoe kon licht zijn, man? Wat is zij? Dan komen mensen naar jouw kant toe. Hoe kon het zijn gelicht?
Die story is nog niet klaar. Die mensen, maar weet je, die mensen is bizar aan buiten, jongen. Die mensen is bizar. Oh, wat is bizar op TikTok, Maar ja, ik kijk maar zo jouw video's alleen, lach ik maar zo. Voor jou, en ik maar niet like. Ik zie iemand die mensen zo geskel nou daar. Die jongen die dat ik denk, leek, maar hij like dit, ik kijk die video's. Maar mijn video's is 2 minuten lang. Snap je? Wat er nog op je? Je weet het, hè? We zien TikTok en wat gebeurt. Ik zie wat maar in de schrijven. Ik heb een interview gezien waar iemand van die jij niet geïnteresseerd was. Dat was like what's up? A peaceful handover of power. Ik denk, wat? Wat? Dat is zo'n stil als je, kennis. Wat zo'n stil als je. A peaceful what mean die me bro? Ik weet het niet meer. Je ziet wel uit. Dat zei maar, mensen gaan de sharing of the power. Handing over of power, peaceful. Ja, man, zei maar, een literary linguist. You master the linguist some of your powers obviously because you're now in a coalition. So you must get other sectors of the country must be governed by one of these other parties. Let's see if we can make a difference there. I think that's also people say some an example the DA is gonna focus on social responsibility towards the country. And they're gonna try to make that so great so that these poorer communities want to vote for them, and I think that is where your vote lies. I'll make an example. So you give all of this housing, you know how to work with budget, and let's say you want to put in budget away. You want to put in budget away. That's the joke. Edit uit. Hoe hadden wij fire edit uit? Weet je niet, edit uit, alsjeblieft, edit uit. Nou, wat ik zo uitdenk, dan moet je zo zachter wat te zien. Dat moet ja. Maar... Dat denk ik zo, maar hij is niet maar. Maar ik deed het. Ik heb ook dag een coach raak. Stel hem me aan. Nee, zeg ik had die voor. Dit is wel een coach. Ja. Meneer Snijders. How do you feel about getting the Springboks? It's fantastic. My dreams, I cried, moment, inform me about it. Okay, 3 or 5 makkers dan. Kom maar, dat is iemand die. En ik heb gezegd, ik denk dat ik kan het. Happy verjaardag, was de Springbok coach. Wat kan de avond zijn, hij getrouwd niet. Waar wat praat? Maar wat dan, ja. Die scrutiny van jouw leven, van iedere persoonlijke aspect van zijn leven. Die scrutiny op het als zo image, als je een public figure raakt, Springbok coach, MP, or whatever, government official, whatever. Dat is maar een example wat de mensen gebruiken. Ja, dat was een quiet example. Maar kijk, kan je die losgooien? Ja, zo, ik Ja.